vossen, wat is vossen? Dat is, vossen. Normaal leggen ze over wat neer bij ergens en moeten je beter zoeken. Maar tegenwoordig zijn allemaal personen. Dus je moet iedere persoon aanspreken die je rondloopt. En iedere persoon heeft een letter aan, of dat mij helemaal niks doet. En zo werkt het gewoon. En welke letter ziet je? We hebben een N, dat weten ze niet. Een N? Ja, je hebt nog een mens goed in een Z, hebben we daar straks laten kijken. Ja, zo maar met elkaar, zie je, dat is voor mij wel. Maar weet je wat het woord is? Ik heb geen idee, ik weet het niet. De buurvrouw heeft gevraagd of we willen mee hebben met de lagere school. Ja, je moest de mensen hebben. En die hij is niet natuurlijk. En daar hebben we gewoon op. Maar die is zo leuk. Hè? Nooit eerder gedaan? Nee, nog nooit, dat is de eerste keer niet. Oké, en wat moet je dan precies doen als de We kinderen hier zogenaamd komen? dat we daar bezig zijn met iets poetsen, zogenaamd. Maar wij wel. Dat is nep. Maar Dus ze weten eigenlijk niet dat je in het vossen. complot zit, maar Nee, ze dat weten weten dat ze. ze iedereen moeten aanspreken. ja, mensen allemaal aanspreken, die rondlopen of die denken, oh die huren de betoes. Dus het kan ook zo zien dat ze mensen aanspreken die er niks mee te maken Ja, hebben. dat kan ook, ja. Kan ook, ja. En iedereen een letter. Hebben ze dat nou extra vroeg gedaan in verband met de weer? Ja, maar was het nog de middag vandaag. Maar nu was het vanmorgen om 10 uur begonnen die tot kwart 12 of zoiets, 12 uur. 100% weet ik het ook niet. En je had er tijd voor? Jawel, Ja? maar niet zo waar. Ik vind het wel leuk voor die week. Zo. Want zit je normaal gesproken niet aan het werk? Nee, ik ben met pensioen. Dankzij. Of helpen bij de schutterij zo, of zoiets allemaal doen met hem. Wat doet je bij de schutterij? Ik doe normaal baskelen rondblazen. En nu hebben ze die instrumenten weggehaald. En we zijn met de trommel mee werken gegaan. Heb ik pokertrommel toe. Bijzonder weggehaald, gestolen? Ja, we hebben de week voor de OLS, maandag hebben we altijd repetitie. Daar hebben we Ja, alles meegenomen voor de week erop. ja. Voor de OLS, op dorp te kijken, dat we dan naar de OLS komen. Ja, dat is altijd is het zo exercitie en alles. En toen hebben ze alles, toen hebben we, van tevoren hadden we alles al ingeladen. Voor die werk zeg maar voordat Ja, ze ja. waren. Rondje nu of half tien. Maar het gebeurt, dat zeggen ze, die hebben de kaart de boom gekeken. Dus ze hebben ingebroken de hele medailles weggehaald. Ik vind het niet veel. Eén nog te hangen. De hang weggehaald. Achter hebben ze dan nog de kittel, hebben ze de roet kapot gegooid. Hebben ze blootgevonden en binnen lagen 2 zakken spelletjes hebben ze achtergelaten. Ja, en die instrumenten weggehaald. Die waren hier achter in de rekken bovenaan de zongen. En blootgevonden, die hebben zich verwond of zoiets? Ja, en die route kapot houden achter. Ja, wie ze precies in de kaart zijn gekomen, dat weet ik niet. En sindsdien niks meer van gehuurd? Niks van gehuurd, nee. iets Zelfs bovenaan het buffet hadden we, hij is een buffet, hij instrument hangen, zo, die waren allemaal weg. En dat, Trompetjes zo. Die. Ik heb mijn baskel nu was kapot. Maar ja, ik heb een anger geruid voor de mensen die nu is een schutterij, dat is er niet meer. En ik dacht, ja, laat me staan, moet er met. Hij heeft die gooien meegenomen, hij heeft het in mijn koffer gepakt. En het koffer die origineel in zat, hij heeft die laten staan. Toen weet je dat dat een nieuw koffer was, maar dat was een kapot instrument. En zo hebben ze dus niks in het kaartje. die hebben niet zo nauw gekeken. Nee, die hebben graven. Je kunt er niks met, moet je er met. Of je moet je in de gaten houden, die beurzen en zo allemaal, kummers of van een spot terecht zo. Maar voor ook is het een enorme strop natuurlijk. Ja, dat wel, ja. Dus geen OLS? Ja, we waren dan, ja. We hadden de trom hadden we nog. Ja, en we hadden te weinig blazers op dat moment. En toen zei oh ja, normaal had je alles metgenomen. Ja, omdat we te weinig blazers hadden. Je ziet eigenlijk als trommelkorps, ziet je Ja, klaroenkorps eigenlijk. klaroenkorps. En wat zeggen ze dan op het OLS? Want er wordt toch beoordeeld of niet? Ja, dus we hebben een omschakeling naar trommen van hier. Normaal doen we trompetten, klaroenkorps. Ja, dat is echt het blazen en alles erbij. Ja, ik geef mooi wel wat, hè. Dat is geen keus. Dat is wel jammer, hè. Hoop het volgend jaar, ja. En leden, hè. Dat is moeilijk te krijgen. Iedereen zit je met in de gemeente te kijken, met leden, met de verenigingen. Maar is het bij jou echt nood aan de man? Water tot aan de lippen? Nou, we hebben vuur lopen nog met 6, 8. Ja, kijk eens, 6, 8, 9 man hebben we nog. En het thermometer zit maar een man of 10 zeker. We hebben dan vuur en achter een man of 5. Dat is echt te weinig. Niet er weer zitten met de kieken, osper zitten met de kieken, lever zitten met de kieken. Of we moeten samen gewoon op een gegeven moment.
Dus ja. Maar er zijn nog geen gesprekken gaande? U Nee, samengekomen nog van- niet gedaan. Er zijn al verschillende, zijn al samengegaan bij ons in een boontje verweerd. En wat deed je nog meer behalve schutterij? Dat scheelt er ook wel met, nu weer een beetje zo af en toe. Oh, een beetje voor de lol. Zo. En hoe lang zit je bij de schutterij? Bij deze, even kijken. 28 jaar, zeker bij deze. Oké. Ik ben van tevoren bij de Nederweert nog bij geweest, bij Verhoesbe. En ik ben een Neretter bij geweest, verschillende Oké. jaren, wie ik 14 jaar was. Ik heb toch wel Zien dat nou... Ik weet niet wat dat is. Ziet geen organisatie toevallig? Oh ja. Wij mogen onze vossen observeren. We kijken Oh ja. of de vossen er goed in zijn. Ja. Ja, wij Ze zijn genoeg helemaal water niet hebben meer. met het weer. Nou, ik zag ook net al fietsen. Ja. Ja. Echt zo op zo'n speurende... Ja. En wat moet je dan precies doen? Moet je de vosjes in de gaten houden? Ja, maar ook een beetje of de calamiteit onderweg zijn, de kindjes of zo. Kindjes en, niet warm hebben. En of de Ja. vossen het niet te warm hebben en of Ja. misschien wat drinken kunnen brengen. Of, vooral voor de calamiteiten dat we twee mensen hebben die in ieder geval rondfietsen in het geval van nood. Dus ook EHBO min of meer. Ja, nodig is als het wel. nodig is wel, maar we hopen dat het niet nodig Heb is. je dan ook gekoelde drankjes bij je op? Ja. ik heb wel ook- Kijk, ik heb gekoelde dit drank. Ik heb goed van mezelf Of gezorgd. voor onszelf. Hoeveel kinderen doen er mij? 125. Ja. Oh ja. Nee, we hebben komt heel veel gewoon met het- drinkpunten Ja. en En ze bidons. hebben, ook, Dus, ze hebben ook allemaal eigen drinken bij. En we hebben extra drinkpunten en nog een plek waar ze naad gemaakt weer. En als het niet gaat, dan stoppen we toch? ja. We eigenlijk in de middag stonden, maar... Ja, ik huurde het ja. Dat, Maar we eh, dachten, we willen het wel geen deel te doen, proberen voor de ochtend. Dus, nou, het is We hebben fijne vrijwilligers. Hè. ja. Ja, nee, maar dat... meneer zit ook al van, ja, de buurvrouw vroeg van of ik dat moet doen. Nou, waarom niet? Ja. Hè, voor de kindjes van Durp. Ja. Ja. En ging het nou van de school uit? Ja, van Ja. de basisschool de tweesprong, ja. Dus eigenlijk vieren we de laatste schooldag. Ja. Maar de groep achters hebben morgen de laatste dag, dus dan ja, dan is dit de laatste. Ja. Dus we hebben een Laatste activiteit schooldag. vanuit de Ja. oude vereniging bedacht. En dat was dan vossenjacht en dadelijk kregen ze nog frietjes en een snack. Ja. En hebben ze... En hoe weer is een gemaakt? Weten ze dat al? Nee, Nee. op de kringgreppel. Ga ik toch maar langs. Verkoelingszeugen. En is dat, gebeurt dat goed in de tuinslang? Mijn tuinslang, ja. Ja, ja. Oké. Ja. En Hij moet eigenlijk de auto poetsen. Je moet eigenlijk de auto poetsen, maar dan zit er Oh, ook... dus Ja, nou zo ja, is eigenlijk het. zit ongeroet gezakt in een tuinstulken. Ja. En je ziet geen juf op school, je ziet ouders. Ja. Ja, is van Ja. de oude, zit in de oude vereniging ja, aan de school. Maar die lopen die van nu ook mee? Ja. Hoeveel zien dat er in totaal? 115 denk ik? Nee, die van nog twee. Van ook twee. Dicht 2, 3. Ja. Oké. Vijf, sorry. Ja. Vijf in Ja, we totaal. hebben 15, nee, grapje. Zit er toevallig geen MB door? Bij Geer heb ik Nee. geen dus. Nee, Ik heb nemens een geel. ik ook niet. Dat is wel een juf, dat is wel een juf. Dat is wel een juf Oké. van school. Ja, die juffen die moeten. Ik zag al juffen met van die Japaanse-achtige. Nee, dat is een moeder, dat is de buurvrouw van. Oh! Ja, die zit ook in een oude vereniging. Ja. Kom maar, dan komt ze op televisie. Ja, nou ja, we weten ook niet altijd. Dat is altijd gevaarlijk, hè, want we weten Kindjes, niet wie er wel en wie er niet Snap op mogen en zo. Dus, ja, ja. Ik weet ook niet of ik toestand van papa en mama heb, hè? bel ze snel, hè? Dan even bellen of ik heb het nog van papa en Man, mama. mag ik gewoon weg. Wat heb je voor een grappig hengerke? Ja, van de kindjes van mij, van Jurre en Sjoerd. Oh. En dat zijn de kleurstenen van de van het sterrenbeeld. Ja. De maanstenen. De maanstenen. De maanstenen. Welke sterrenbeelden hebben ze? De ene is tweelingen en de ander is... Ik ben geen wat is de volk, andere? maar, Tweeling en... Ja, dat is een goeie. Wanneer is die jurk? Juni en oktober, ik ben even denken. Oktober. Dan kennen Dus we weegschaal en weegschaal. dan tweelingen. Ik wil Ja. zeggen, we allebei iets met twee. Ja, Ja, weegschaal ik en weet er tweelingen. geen fluit van, Maar maar dat wist ik ze. ben zelf ook weegschool. Dus Ah, dus ik vandaar. zei ze oktober dan. Ja, was weg. Ja. Ik wist dat iets met, allebei iets met twee was. En welke is de weegschool? Jurre of Sjoerd? Sjoerd. Sjoerd. Ja. Ja. Met zo dat doet ze op. Jurre is een... Perfect kindje natuurlijk, hè? Zo hartstikke. De Sjoerd. Ja, absoluut. Ja, ja. Maar het zijn de twee braafste jongstjes van de school. Altijd. Altijd. Zal ik zeggen, jawel. Ja. Zit wel lief. En die van dich?
Ja, Ja, altijd braaf. zeker. Ik kan niet zeggen dat het niet zo is, toch? Het ook 2 jongens? 1 meisje en 2 jongens. Oh ja, daar is er 3 hè? Ja, ik heb er Ja. 3. Ja. En die zitten nog allemaal op de basisschool? Nog wel. 1 in groep 8, dus die gaat volgend jaar verder. Oh, de wijde wereld in. Ja. Dat zal Wiert. Ja. College, de verste weg. Op het fietsje. Op het fietsje. Ja. Ja. Gaat er zin in? Jij bent sinds er klaar voor, toch? Om verder uit te vliegen. Ja. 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 Jij vindt het merkste sinds de klaar volgende stap. En wat hebben ze in groep 8 hebben ze ook een schoolmusical? Nee, die hebben ze een combinatieklas 7-8, dus die hebben hun gehad wie ze in 7 zaten. En nu in 8 is geen musical, maar die hebben wel slotavond morgen. Kregen ze een escape room en een barbecue met ooiers en leerkrachten. En dan hebben ze een afscheid. Wat is Gietman mee de escape room in? Ja, ik heb hem gemaakt. Eigen oplossing. Oh, dat komt er wel een van.